Mark? Ja. Speciaal voor bezoekers, beschermende jas. Hoi meisken, ik ben Mark Zilstra. Ik ben bij Koffiebedrijf in Balzert. Ik maak het maar in maar de technische dienst en alles wat hier in dit bedrijf is. Als ik machines zeg, dan vind ik dat heel interessant, vooral het bewegende delen en zo. Maar vooral de elektrotechniek, daar wil ik niet meer op focussen dan op het mechanische deel. En hij doet het nog steeds hartstikke goed, dankzij de monteurs. Ik ben een heel stuk wijzer geworden. Ik heb heel veel dingen geleerd. Ik als de praktijkdost maakt net uit welke stroom is, ik zal de techniek kant uit. Ik leer er van terug. Hè.